Duurzaamheid binnen het vastgoed is een belangrijk thema. In Nederland is er afgesproken om voor 2030 onze emissies te reduceren en in 2050 koolstofneutraal te zijn. Vastgoed is verantwoordelijk voor 40% van de totale koolstofuitstoot. Duurzame gebouwen worden steeds aantrekkelijker. Wij gingen langs bij vastgoedfinancier RNHB voor meer informatie. Als je kijkt naar de vastgoedmarkt zelf, dan zie je ook dat het belang om actie te voeren steeds groter wordt. Ook omdat het economisch loont. Het is een win-win situatie voor eigenaren en huurders. Voor eigenaren omdat uit studies blijkt dat het een positieve waardeontwikkeling kan meebrengen. Voor huurders omdat je daarmee de energiekosten laag houdt. Door transformaties en renovaties kunnen eigenaren maatregelen nemen om hun panden te verduurzamen. Zodat het voldoet aan de huidige regelgeving, maar ook met het oog op toekomstige regelgeving. Transformaties en renovaties zijn dus enorm belangrijk, omdat hiermee panden toekomstproof worden en blijven. Tegelijkertijd benutten we met transformaties de schaarse ruimte die we hebben optimaal. Hiermee maak je ook sociaal impact. Een duurzaam gebouw is aantrekkelijk vanuit economisch oogpunt voor zowel eigenaar als huurder. Maar daarnaast is ook elke stap die we maken om het te verbeteren een stap in de goede richting. Neem het volgende voorbeeld. Een appartement van 70 vierkante meter, waarbij het energielabel van D naar B verbetert, levert een vermindering van 2,7 ton aan CO2 op. Daar zijn in de praktijk 135 bomen op jaarbasis voor nodig. Een project wat wij zoeken is een verouderd gebouw in de binnenstad, waar de functie technisch of economisch verouderd voor is en die we eigenlijk willen wakker kussen om dat gebouw een nieuw leven te geven. Dat kan zijn dat we naar een nieuwe woonfunctie gaan of een hele andere functie. En dan willen wij graag naar het creëren van een gebouw, een duurzaam, energetisch efficiënt gebouw, zodat dit gebouw ook voor lange termijn weer zijn nut kan voldoen in de binnenstad. Verduurzaming van een project is dat we een lange termijn goed object ontwikkelen in de binnenstad. Dat doe je met veel partijen samen. Dat doe je met de gemeente, dat doe je met de architect, de constructeur, aannemers. Maar ook de ontwikkelaar en de financiers en investeerders spelen daar een grote rol bij. Die moeten samen een duurzaam project ontwikkelen binnenstad, wat we gewoon lange termijn een kwalitatief goed gebouw toevoegen aan de binnenstedelijke omgeving. Nou, het is belangrijk dat er meer woningen komen. Er is een grote behoefte aan nieuwe woningen of woningen in getransformeerde gebouwen. Dat is belangrijk. En ik denk dat partijen goed met elkaar samenwerken en dicht bij elkaar samenwerken en elkaar goed kennen, kunnen we sneller naar een beter resultaat komen. Zodat we die oude gebouwen en oude projecten willen transformeren naar nieuwe projecten, naar duurzame, goede woningen die hard nodig zijn. Financier is heel belangrijk. Dat is een van de stakeholders die ik net noemde, waar hoe je gemeenschappelijk deze uitdaging aangaat van een project te realiseren van een oud gebouw naar een nieuw gebouw. De financier is belangrijk. Je moet de aankoop van het gebouw financieren en dan moet je ook de visie hebben en meegaan in de visie hoe we dan het eindproduct kunnen realiseren. Hoe ga je dat doen? Je gaat dat retrospectief doen. Oftewel, we gaan vanuit de nieuwe visie, de kwaliteit gaan we omschrijven, het volume, hoe krijgen we de duurzame woningen. Hoe krijgen we dat transformatieproces gefinancierd? Dat is niet alleen de aankoop, maar dat is dan ook zeg maar de renovatie van het gebouw. Het economisch belang van deze transitie wordt steeds duidelijker. In de praktijk zien we echter wel dat bij dit soort ontwikkelingen het probleem vaak gerelateerd is aan de kosten. Vastgoedfinanciers hebben een unieke positie en kunnen ook een grote rol spelen in deze transitie. Want zij hebben de middelen, het geld, om panden te verduurzamen.